Een hele goeie joen en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Ik ben joen in Oertjerk bij Pro Regen. Daar repeteert braasband De Bazuin met Pieter Wilkes. De reden daarvan is dat ze een noemer en een clip opnamen ha. En daar willen wij als Clipcar Plus vanzelfs van alles van weten. Maar eerst maar eens even zien wat we nog meer doen van Janne. Douwe Talma zocht bij de louter Braziliaan Viraldo. En dan Bij Noorderwien in de radiostudio is Yellowhouse 21. Ze stieren nek op Eurosonic Noorderslag en hebben de kleine prijs van Friesland woon. En komen mij een EP. Maar het is eerst tijd van de allereerste clip van de Jong. En die komt van een Frieske Braziliaan uit Ljouwert. Zijn naam is Viraldo en zijn noemer heet Without You. Please accept my apologize. Please don't let me down. I wanna make it right. Alive without you I can't live. Please show me what love is. I wanna be with you again. Without you, without you, without you, oh, without you, without you, without you, without you, oh, without you, I can live. I'll try to be the strongest, but I can't take no longer. I need to feel your love because I'm feeling lonely now. Oh, can you take it away? Without your touch I cannot feel. Without forgiveness I can't heal. And I will forget the pain, the pain, the pain. Without you, without you, without you, without you, without you, without you, without you. So if you want me, I will try, and I will never say goodbye. So don't tell me it's the end. Please take me back, 'cause there's no getting over you. Without you, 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 without you. I can live without you, without you, without you, without you, without you, without you, Dat zag er goed uit, die clip van Viraldo. Maar vreeg hij toch al wat een Braziliaan in Ljouwert docht. Verslag jou het Douwe Talma, die ging naar hem daar en zocht het uit. Ik ben Viraldo, ik ben geadopteerd. Dat is wel belangrijk om te weten. Ik ben een Braziliaan, een Friese Braziliaan wel te verstaan, want ik ben opgegroeid in Oud-Woud. Ik ben 20 jaar oud, van 10 oktober. Ik ben hier in 1996 gekomen met een broer en een zusje. En nu woon ik op mezelf in Leeuwarden. Ik ben eerst begonnen als drummer.
Maar op een gegeven moment en dan wil je meer. En dan sta je op het podium als drummer en dan wil je nog meer aandacht. En toen ben ik een liedje gaan zingen en dat was op de middelbare school. En dat trok wel. Mensen vonden het leuk en toen ben ik meer gaan doen. In die tijd dat ik was begonnen, kwam ook de videoclips van Chris Brown op televisie, weet je wel. En ik kom uit op de rock-pop-stijl. En dat is ook graag wat ik doe uiteindelijk. Dus gewoon de popmuziek. Ik was ook schrijver van de band waar ik in heb gezeten. Daar schreef ik ook songs, dat deed ik dan samen met de zanger. We hadden toen nog geen naam, dus toen hadden we geen idee, hadden we bedacht. Zo zijn we ook op het podium gaan staan, op Kunstbende onder andere. En dat was in 2007, in de Lawaai Drachten. Daar hebben wij een goede slag geslagen. Toen werden we eigenlijk al bekeken en een beetje herkend. Het Radio 538 Demo-duel, daar was ik eigenlijk wel trots op. Toen kwam ik in de halve finale. Het interview waar ik in heb gestaan, in 2012, de EO Jongerendag is dat. Dat is het blad van de christenen eigenlijk, EO. Daar heb ik een interview voor gedaan, naar aanleiding van een christelijk nummer wat ik toen had geschreven. En daar voelde ik me eigenlijk ook wel heel goed bij, dat ik daar eigenlijk in mocht staan. Hij is dankbaar dat er in Friesland opgegroeid is en wil eigenlijk wat waarom waren van de band in Brazilië. Dan kom je in één keer in dat rijke Nederland, waar we het allemaal heel goed hebben. En dan besef je toch wel van, nou, dan komen de vragen zo van, wat doe ik hier eigenlijk? Waarom ben ik hier? En waarom niet een ander? En dat begin je dan af te vragen. En toen al voelde ik dat ik met de muziek misschien wel iets kon betekenen later voor mijn eigen land. Misschien dat ik de kinderen daar ook kan helpen om dezelfde toekomst te kunnen geven. Die kans die ik heb gekregen, wil ik eigenlijk ook wel overbrengen aan andere kinderen. Hij had dus jaren in een weeshuis zitten en dat had wel zijn sporen nalitten. Ik ben zelf heel gek op kinderen. En, dat mag ik eigenlijk niet zeggen. Hè? Nou ja, ik heb wel iets met kinderen en... of klinkt dat ook niet goed? Nou, eigenlijk wil ik eerst mezelf kunnen redden natuurlijk. Want je kunt niet een ander helpen als je jezelf niet kan redden. En mocht het zover zijn, wil ik graag naar Brazilië toe. En wil ik daar zoveel mogelijk kinderen van de straat proberen te krijgen. Om ze dezelfde kans te geven. En misschien komen daar ook fantastische muzikanten uit. Of tenminste dat ze de kans kunnen krijgen om naar school te gaan. Hij is dus een Braziliaans woordpiekje. En Viraldo is correct zo eerlijk als een woordpiek. Vertelt ik alles. Nou, het stomme misschien wel, is dat ik me eigenlijk meer Fries voel. Want ik kom eigenlijk uit een dorpje, jij zegt het zelf al, ik ben een woordpiekje. Daar heb je eigenlijk wel heel erg dat dorpsgevoel. En als ik dan in de stad kom, dat is al een vreemde wereld voor mij, ja. Viraldo verdient het nou zijn yield met zijn werk als stadswacht in Ljouwert. Wat wel is voorgekomen is dat een paar meiden mij de foto wouden. Maar ze hadden wel de bekeuring gekregen. Oh. Ja, maar dat maakte ze toen niet meer uit, nee. In de clip is wel duidelijk te zien dat er een temperamentvol heftig karakter had. De videoclip is gebaseerd op een echt gebeurd verhaal. Want ik ken nog wel eens op vliegen geweest. Nou, het komt er eigenlijk op neer van, als je met mij een spelletje aan het spelen bent, wil ik eigenlijk altijd winnen. Ik kan niet tegen mijn verlies. Dat is een hele slechte eigenschap hoor, dat weet ik. Alleen, en soms als ik boos ben, dan kan ik wel eens doorslaan. En dan ben ik eigenlijk niet bewust van wat ik doe. En achteraf denk ik bij mezelf van, nou jongen, kijk nou wat je eigenlijk hebt aangericht. En dat is in de relatie ook gebeurd. En daar heb ik al heel veel spijt van gehad. Ja, en het enige wat je dan wil is laten zien dat je niet zo bent. Nou, het ging een keer te ver, hè. Kijk, en het is niet zo dat ik het het is niet elke dag, maar in het weekend dan nemen we een biertje op. Nou, en dan ga ik een spelletje spelen en als ik dan verlies, dan raak je op een gegeven moment in discussie. Eerst begint het als een grapje van, nou, je bent slecht. Ik zeg, nou, jij bent slecht. Dat gaat heen en weer en dan pik je het op een gegeven moment niet. En dan sla ik zo, hupsa, het bord om. Nou, en dat hoef je, daar heeft ze ook helemaal gelijk in, dat hoef je niet te pikken. Nou, en dan gaat het heen en weer, weet je wel. En dan begint de buren te klappen zo. Nou, het is echt daar niet te beschrijven met een pen. En ik dacht, daar ga ik een nummer over schrijven. Ja, wat is nou echt die favoriete speeltje? Nou, moet ik heel eerlijk wezen? Ja? Dr. Bibber. Dr. Pepper. Altijd al geweest, ja. Kijk, ik ben zelf, de rustigheid zelf totaal niet. Dan sta ik eigenlijk met zo'n dingetje te klunzen. En dan iedereen die weet al, ja, bij mij is het altijd een En dan word ik helemaal kwaad en dan denk ik, verdorie, waarom lukt het mij dat nog nooit? Maar dan weet ik het wel, ik ben veel te druk voor dit spelletje. Een van zijn goede voornemens is dat er nou eens wat minder heftig omgaat met chinslag bij een spultje. Als ik nu 1, 2, 3, 4 gooi, heb ik gewonnen. Nee. Ah, 4! Yay! Nou, gefeliciteerd, schat. Dankjewel. Ja, zo kind dus ek. Maar hoe is het nou met zijn echte vriendin Arun? Dat is goed gekomen. Oh. Nee, dat is mijn vriendin. Ik woon er zelfs mee samen. Ja. Dus het heeft wel geholpen.
Vreunen ben de roer al om die hinnen. Als het je was, dan best nooit het bij. Vreunen voor het leven, vreunen voor een dag. Ik ben blij dat ik zo'n soort vreunen hebben mij. Vreunen ben de riese volle soorten. Een vierenkunde, een oude leefde, een kameraad. Alles had zien werden, er is een grut verskaard. Ik ben blij met zo'n soort vreunen op mijn paard. En er binnen die rekkers neerkwijt, daar haast zonder meer zo'n krediet. In tjinslag en willen, wie de vreugde twijfelt neer. En vreunen binnen wij om die idee. Vreunen om een slokje mooi te drinken, om uit te jongen of voor een goed beteer. Om uit te luidje en te gaan als stress of voor de zweer. Om uit de kuierjen te doen, je wat net meer. Vreunen geen in kinderen zonder, dus je ruiten terug als naar je. Hecht of oervlakkig, gewoon of mooi een plom. Wat hem vreun toont, die krijgt het even om. En er binnen die rekkers neerkwijt, omdat als het woest een relatie net sleet. Ja, kist meer tillen, in goed en in kweer. En vreunen binnen wij om 10 idee. Vreunen droog hagen en twannen, komst net zomertje in elke dag. Die altijd weer stipje in het schaat, stiltjes waai. Ik ben blij dat ik je mijn vreunen nemen mag. En er binnen die rekkers neerkwijt, van goeie vreunen krijgt nimmer meer spijt. Dat wij uitkomen zullen, we verliezen elkaar neer. En vreunen binnen wij ontdienen idee. Dat wij uitkomen zullen, we verliezen elkaar neer. En vreunen binnen wij ontdienen idee. Vreunen binnen wij ontdienen idee. De tweede nijclip van Van Jonne die komt van Pieter Wilkes in gewerking met braasband de Bazuin uit Oensjerk. Het nummer heet Freun. En ik denk dat het wel eens even tijd wordt om te vragen hoe dat noemen ook correct daar staan komen is. Pieter, Freun, waar komt het wij? Ja, waar komt Freun bij? Ja, u wist wat een Freun is. Ja? Ja, wist. Nee, het nummer is, ik denk, al 18 jaar oud. De fanclub, de Freunen van, die kwam met het idee om zo'n nummer te schrijven wat over Freunen gaat. En dat vond ik wel een mooi onderwerp. En hoe is dat nou uiteindelijk dan weer boven wetten doen kan? Nou, ik speel het wel geregeld. Het is net een nummer in een feesttent te spelen of zo. Maar als het wat luisterpubliek heeft, dan is het wel een nummer om te spelen. Ik heb een soort spelen met de Friese Jeugdbraasband, onder leiding van Dirk Lautenbach. En we zochten naar je lieden om te arrangeren. En toen hebben ik Freun op een gegeven moment uitgezocht. Dus dat leek het dus wel een mooi nummer om een arrangement bij te maken voor een braasband. Toen had Willem Aukema daar een arrangement bij maken. En ik vind dat een heel mooi arrangement. Later speel ik ook gauw eens met de Bazuin. En in de tijd dat ik met de Bazuin in een regen concert bezierd, wie de Bazuin opnemen. En Harry Zwerver, werd ik een soort mooi werkje, die nam dat op. Als je hem klaar bent met hem opnames, kunnen we dan ook gauw Freun even opnemen, maar dan hebben we die opname maar. We gaan natuurlijk vaak samenwerken met Pieter. Ik in het verleden al een protoconcert met hem doen. En ja, dan is het leuk dat je dan vregen wordt om die clip met hem op te nemen. En dat we inderdaad voor Christ, volgens mij op Sinterklaas Jonne, Busy West, om het op te nemen. En dat we gewoon, wie als van ouds is, maar dat er weer. We spelen heel vaak met braasbands, fanfares. Wat haast we daarmee? Nou ja, ik vond als jonkje het korps al mooi.
En blaasinstrumenten heeft me altijd wel aansprutsen. Ik speel zelfs ook een beetje, wel een heel iets beetje, klarinet en saxofoon. Maar ik ben gewoon aan de andere kant uitgegaan. En het mooie met muzikanten, de meeste muzikanten, of het nou mensen binnen uit de klassieke hoeken of uit de Havabra of jazz, muzikanten houden van muziek. Hast nog plannen voor een album? Ja, ik heb plannen zat, nummers zat, maar ja, ik zou het wel. Ja. Tafel wel dat er nou ook op Facebook zit. En dat is heel bijzonder voor een digibeet. Zie je maar eens even op Pieter Wilkens. Of Clipcar Plus. In Grace wiet vrienden weekend werd tijd van Eurosonic Noorderslag. De muzikale start van het nieuwe jaar. Vanzelfs tiende werd de nederige Frieske bands. En ik Yellow House 21. Die band had een nieuwe plaat opnam. En die komt erom, maar ze wieren ook in de radiostudio van Noorderwien. En dat klonk zo. City, it's running through my mind, 'cause damn it was so pretty. And I hope that it will stay this way. Well, it's ugly and it's stupid, that's what other people find. On the burden and the outset for the aim and they are blind. And I think about it every day. And after all this time, I still have to disintertwine. I've seen all the places I've been, and I know only that behind. Well, Dublin is the city where girls are so pretty, where stories will be told. No, I'll be bored, and I know it's on my mind. Time it was after a few pints where it came up in my mind to do everything I like, and I want time to make rewound. There was magic in the air and I hope that it's still there, and after all these years I can find it anywhere, and I know it's on my mind. I still have to disintertwine in all things I've seen, all the places I've been, and I know. Via de Academie voor Popcultuur, daar zitten wij eigenlijk op en dan de toetsenist Nelleke en de bassist Tim. En via daar zo zijn we eigenlijk Fries geworden. We zijn aan het begin van zeg maar, Yellow House zijn we naar Dublin geweest. En daarvoor zaten we in een popbandje. En toen zijn we eigenlijk, omdat we de Ierse muziek heel erg gaaf vonden, zijn we naar Dublin geweest. Ja. En ben je ook Irish met je rode haar? Nee, ik ben gewoon Amsterdams. Oh. Dat kun je wel horen, toch? Ja. We zijn geïnspireerd door Ierland en we zijn niet een van de traditionele folkbandjes. Maar wat is dan jullie eigen ding? Nou, ons vorige bandje, dat was de Cent en dat was echt een popbandje. En ik denk dat onbewust en vooral onbedoeld er wel heel veel invloeden van het bandje, dus echt van pure popmuziek, ook wel terug te vinden zijn in onze muziek. We gaan vanaf nu, zeg maar, tot de EP, dan gaan we kijken of we 21 keer kunnen spelen. En dat is ter promotie van de EP die eraan komt. En dan waarom 21 keer? Ja, Yellow House 21. Het is weer tijd om te zien hoe er stemd is de Oranje Wieken. Nummer 3. Iris Kroes met Higo de la Luna. Wij binnen eeuwig in verbond. Nummer 2. Cool Quest met It's the Cool Quest. Nummer 1. De doeleersen in de wet met Baba en Vrije Friezen. Maar die clip die draaien we niet meer, want die had al 3 weken op nummer 1 staan. Dus is het tijd voor een nieuwe nummer 1. Dit is Cool Quest en It's the Cool Quest. Nummer 1.
the cool quest, coming with some new fresh sounds to your eardrums, listening, get impressed. New style, new name, new concept. Make a move, show an improved process. It's how we do it, got us obsessed. Stay cool, don't lose the sharpness. On the quest for the conquest, you're conquering you fools on a contest. No. The cool quest coming with the new harvest. Those crops are grapes, so you are garbage. So you better move it, Tarsus. Don't stand in my way, don't step on my carpet. Wrong move, wrong department. Just cram, little man, to get the fuck out my garden. For I turn into a Spartan. So when I raise my shield, you better put on your harness. Jump, it's the cool quest. Oh yeah, it's the cool quest. Jump, it's the cool quest. Jump, on a quest for the freshness. It's the freshness. Bring a nice cold beverage from the fridge, so taste it. Don't waste it, cause it's not like the average. Our style is distinguished. You get your ego diminished to the size of a midget. So you better eat some spinach. You get your ego back before you participate the scrimmage. Fools. When I spit my written lyrics, I'm never inhibited with the sickest riveted gimmicks. The levels unlimited. Taking down all the hypocrites. They're no match for this, no, not even a little bit. The cool quest is prohibitive, so don't act ridiculous. You do much better by admitting it. So raise your hands if you're feeling it. While we're bringing it, John. They're bringing it, they're bringing it. John, it's the cool quest. Oh yeah, it's the cool quest. Yeah, it's the cool quest. En wie de braasband on het skoft houden is, kunnen wij mooi even zien op hokkerclips als to deze week stemmen kist. Viraldo My Without You. The Cool Quest My It's The Cool Quest. En vanzelfs Braasband de Bazuin en Pieter Wilkes My Frun. Freunen ben de riesen volle soorten. Een vierenkunde, een oude leefde, een camera. Kist stemmen op clipkar.nl en de clip bij de meeste stemmen shirts na je wieken weer. En dit weer maar weer voor deze week. Takom week ben we bij de opnames van de videoclip van de nieuwe single van Johannes. Die kandidaat van The Voice of Holland die ta elke nieuws grote verrassing twadde waard. We zeggen ook bij Janice, dat is de showname van de formage van zangeres Janneke Brakels en haar maat Raoul Bakker. In de radiostudio van Noorderwien is de Metallica coverband Damaged Justice. En we hebben zelfs weer 2 nieuwe Friese clips. Ik zou zeggen, Sjen. Ontsneun. Hoi.